Wie ziet u daar samen, meneer Millanaar? Laat ik eens met u beginnen. Ik zie Poetin en links staat... Opa. Ja, dat is er Obama. We gaan het hebben over de tophypotheek. Want u bent vandaag met een jaarverslag gekomen en daar heeft u een toelichting op gegeven. En uit die toelichting kwam eigenlijk vooral tevoorschijn uw plan om de tophypotheken af te schaffen. Als je kijkt wat er de afgelopen 7 jaar is gebeurd, zijn de mensen steeds hogere leningen gaan nemen. Dat is dus in de laatste 7 jaar gebeurd. Wij schatten dat nu ongeveer 400.000 huishoudens in ons land... die hebben een tophypotheek waarvan de waarde 110% of zelfs hoger is dan de waarde van het huis. We gaan nu naar een periode waarin er waarschijnlijk heel veel mensen hun baan gaan verliezen... en waarin de huizenprijzen fors onder druk staan. En wat wij dus gewoon voorzien, is dat in de komende jaren een fors aantal gezinnen echt in de problemen zullen raken. Die hebben dan een restschuld, omdat die onderliggende waarde van de huizen is lager dan de waarde van de hypotheek. Nou, het lijkt me een hele slechte maatregel om dat nu te nemen. U heeft het over een heleboel problemen uit het verleden. Die zijn er. Toen was er veel minder toezicht, helaas. En u gaat nou een hele categorie mensen daarmee treffen... u geeft ze de mogelijkheid niet om via een eigen huis een vermogen op te bouwen. Stel je koopt een woning van 150.000, eerste woning. Dan moet je 10% aan kosten koper betalen. Het meeste daarvan is overigens belasting. Dus dat is €15.000. Nou, dat wordt dus niet meer meegefinancierd. De beweging die wij zien in de winkels is dat er veel starters zijn die denken... ik heb een kans, ik kan nu misschien met een wat lagere prijs en een gunstige rente toeslaan... Ja. En dat ontneemt u ze. De starter die heeft dus in uw visie voortaan flink wat eigen geld nodig... om te kunnen beginnen op die woningmarkt. Is dat zo erg? Nou, als mensen daardoor worden afgeschrokken, dan hebben ze dus geen koopwoning. Het was tot 7 jaar geleden was het de normaalste zaak van de wereld... dat als je zo'n grote aankoop deed als een huis, dat je zelf wat geld meebracht. Er komen berichten naar buiten. Bijvoorbeeld, er wordt in de politiek gezegd... we moeten eens praten over de hypotheekrenteaftrek. Grote paniek, iedereen blijft helemaal stilzitten... U komt nou weer met dit voorstel. Ja. Ik vind het een hele wetenschappelijke benadering van een probleem. Het probleem is niet zo groot. En we krijgen weer die paniek. We hebben rust nodig. En die biedt u niet. U bent een sociaal figuur die mensen in staat stelt... om met bergen geleend geld een eigen huis te kopen. Ik vind dat je verantwoord moet lenen. Met een grote... verantwoord moet lenen, maar u moet nou niet één categorie opeens uitsluiten. Maar wij hebben, ik verzeker u, wij hebben de afgelopen 20 jaar niks anders meegemaakt dan stijgende huizenprijzen. We hebben een oud-minister van Financiën, meneer Hogevorst... die voorzitter van de Autoriteit Financiële Markten is. Ook een goede vriend van mij. Die overigens geen enkel verstand van financiële zaken heeft. Het waren 2 onwaarheden in een hele korte zin. Ik heb de goede man in geen jaren gezien. Goede vrienden zie ik heel regelmatig, ook in mijn drukke bestaan. En ik claim toch wel enig verstand van financiële zaken te hebben. Amsterdam is een bekende stad, maar u zit in een team van deskundige mensen... die wil die stad nog bekender maken. Ja. En maakt gebruik van 30 april, Koninginnedag... om die stad te promoten. Leuk idee was om met posters met bekende internationale vedetten te komen. Ik heb gewoon gevraagd, een paar weken geleden aan het Klaarbureau... we willen graag iets spraakmakends. We hebben niet veel geld, dus we moeten op een niet-conventionele manier... moeten toch voor elkaar krijgen dat we wat commotie genereren. Ja. Je vraagt niet formeel toestemming voor het gebruik van deze gezichten. Als je het gaat doen, heb je geen campagne. Toen belde de Franse ambassade en die zeiden van... nou, we zijn... not amused. Zeiden ze dat in het Engels? Dat zeiden ze in vloeiend Engels. Wat je dus merkt is dat Amsterdammers die zeggen... oh, nou, leuk, aardig, grappig, ludiek. Maar juist onze doelgroep, en daar is het toch voor bedoeld... Hè, voor die buitenlanders in de internationale campagne... die zeggen, ja, we vinden het smakeloos. In juni wordt door Medvedev en de koningin... wordt de Hermitage geopend. En dat is een groot spektakel. Dat is voor Amsterdam heel belangrijk. Hè. Veel nadruk op cultuurhistorie. En wij willen natuurlijk geen risico lopen... op wat voor manier dan ook met die relaties tussen Petersburg en Amsterdam. Max Daniel, we gaan met u praten. U bent hoofd van de taskforce aanpak georganiseerde hennepteelt. We jagen op criminelen die in netwerk of criminele samenwerkingsverbanden... heel veel geld verdienen met de teelt van hennep. En met name de export ervan. Ja. En met name in het criminele milieu is hennep gewoon big business. Het is op dit moment van bijna alle criminele organisaties... criminele samenwerkingsverbanden die wij in beeld brengen... schatten we toch dat 80 tot 90% direct of indirect zich verrijken met georganiseerde hennepteelt.
Als wij de hennep wat we per jaar produceren in Nederland in de grond zouden stoppen, in plaats van allemaal in verstopte plantages, dan hadden we ongeveer een oppervlakte nodig groter dan de provincie Utrecht. We hebben periodes in Nederland dat we gewoon te weinig hennep hebben voor onze eigen coffeeshops. Omdat de export vele malen lucratiever is. Ja, wat is het eigenlijk? Een helikopter? Of ja, het is een helikopter. Ja. Wij noemen het de Canna-chopper. Het is een Canna-chopper. Ja. Dat komt van cannabis en chopper. Juist. Ja, het is die combinatie. Ja. Nou ja, En- het is toch... Ja. Het voordeel is dat hij vele malen goedkoper is. Hè, dus hij kan ook veel vaker ingezet worden. Hier ziet u beelden. Hij wordt heel eenvoudig of van de grond bestuurd. Maar hij kan ook voorgeprogrammeerd worden met Google Earth. En daar vliegt hij de route die u vliegen wil. Als je in Nederland dit zou vrijgeven. Maar dat geldt overigens voor alles waar we op dit moment als politie achteraan jagen. Van heroïne, cocaïne en ecstasy. Als je dat zeg maar wereldwijd zou vrijgeven, zou er van het probleem af zijn.